Jullie vragen je misschien af waarom deze doos naast mij hier op tafel staat. Nou, dat ga ik jullie vertellen. Vanwege de vele managementboekrecensies die ik de afgelopen jaren geschreven heb voor onder andere managementboek.nl, werd ik door hen gevraagd om deel te nemen, zitting te nemen zoals dat officieel en netjes heet, in de jury voor de verkiezing van het managementboek van het jaar 2022. Dat jaar 2022 klinkt nog heel ver weg. En dat is maar goed ook, want er ligt een gigantische stapel boeken op mij te wachten. De eerste zending die jullie hier zien, die kwam binnen voor mijn vakantie. En die heb ik toen maar even uit zelfbescherming dichtgelaten. Want er is de komende maanden nog genoeg te lezen en dan kan je maar beter uitgerust zijn. Om jullie een indruk te geven... Een boek, een eerste boek, Futurize. Omgaan met megatrends en disruptors. Hartstikke actueel. Het volgende boek. 50-50. Een hele spannende omslag ook. Ik weet niet of jullie het kunnen zien. Daar ga ik me ook in verdiepen. En hier een heel groot en zwaar boek. Met een hele uitdagende titel. Het grote vreubelboek voor adviseurs. Nou, aangezien ik zelf inkoopadviseur ben, ga ik deze met dubbele belangstelling lezen. En kritisch lezen. Dat betekent dat voor mij de komende maanden het motto geldt. Als jullie me zoeken, zit ik met mijn neus in de boeken. Ja, wat Hugo de Jonge kan, moet ik ook kunnen. Hè? Een slogan bedenken. Maar ik ga jullie de komende maanden ook... via video's op de hoogte houden van wat zo'n managementboekverkiezing nou precies inhoudt. Wat daarbij komt kijken. En ik ben natuurlijk niet het enige jurylid. Ik heb met mij 5 andere juryleden die ook aan de slag gaan met deze stapel mooie boeken. Dus, port vervolgd.